Goedemorgen, welkom bij deze nieuwe video. We gaan vandaag sowieso eens even een vrachtje stro ophalen, want onze strovoorraad is op. Maar eigenlijk wil ik eerst nog even een paar andere lampen op de dieplader zetten. Dus, aan de gang. Mooie nieuwe ledlampjes. Hieronder zit een verdeeldoosje, dus er zit een mooi stukje kabel bij. Kijken wat we ervan kunnen maken. ...18 pakjes stro. Tijd om ze vandaar naar daar te brengen. We hebben nog een klein lasklusje. De koeien. Oh, die is ook wel in één keer afgeknapt. Nee, die...
Dit gaat ook nog te zwaar. Dan moet op de een of andere manier ook nog even recht. Zoals wel eens vaker heb ik niet echt een einde gefilmd aan het video, dus dat zal ik bij deze nog even doen. Hier is mijn oprijwagen. Mijn vader heeft hem een nieuw likje verf gegeven. En ook aan die kant zitten de ledlampjes er nou op. Alleen de driehoekjes, de reflectordriehoekjes nog even monteren en klaar. Dus tot zover. Bedankt voor het kijken. Vond je het een leuke video? Doe even een duimpje omhoog. En hopelijk tot de volgende video. Joe!